al ben ik lief, Anna. Soms een beetje stout. Kijk eens wat ik heb gekregen. Ik word daarvan een beetje verlegen. Mooi, hè? Kijk eens wie daar is. Daar is Sander Rans, een ijdele jonker. Was het nou wat donker? Kijk, hier heb ik die oranje bros. En Sander Rans weet dat, want hij wil hem heel graag hebben. Maar ik geef hem lekker nog niet. Sander Rans is in zijn hart een dame. En hij oefent iedere dag voordat hij een hoge stem krijgt. En elke dag neemt hij wel 3 kruidenbadjes. En hij heeft ook een pruik op zijn kop. Dat is eigenlijk een poedel zonder poten. En het staartje hangt nog in zijn nek. Je ziet wel, hè, wat zijn lievelingskleur is. Nou, wat dan? Ik denk blauw. Grapje. Hallo. Luister, ik heb een geheimpje met jullie. Dadelijk komt Jean de Rans naar jullie toe en vraagt hij waar ik ben. Zeg maar dat ik in het rak de reigernest ben. Sst, tot ooit. Daar heb je Sander Rans. Hij vraagt aan de meisjes waar ik naartoe ben gegaan. En dan zeggen ze natuurlijk, kloontjes in het rak de reigernest. En dan komt hij me stiekem achterna. Kijk, hier ben ik in de rak de reigernest. En ik zet even mijn denkapparaat aan. Oh ja, ik ga deze bros verstoppen voor Sander Rans. In de kooi. Voordat hij hem straks gaat zoeken. Haha. En wat gebeurt er dan? Dat zul je nog wel eens even zien. Ik ga me nu verstoppen. Sst. Sander Rans is eigenlijk een ijdele vent. Hij is dol op glimmende dingen. En zo zuinig als een krent. Deze ijdele, pocherige riddervent. Ah, splats, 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 splats. Zo, dit is een goed verstopplekje. Niet zeggen hoor dat ik hier zit. Zo kan ik precies zien wanneer die eraan komt. En wat die allemaal gaat doen. Ik hoop maar dat die snel komt. Oh, daar is die al. Hij kijkt in de ronde of hij de brosje ziet. Maar hij ziet hem natuurlijk niet. Hij is op zoek in elke hoek. Hij kan hem niet vinden. Nee, daar had hij niet, Sam. Hij weet het niet meer. Hé, nou gaat hij toch niet weg? Oh jee, hij gaat weg. Wat is hij toch ijdel, hè, die Sam? Hij kijkt de hele tijd in de spiegel. Sst, niet zeggen dat ik hier zit. Ik hoop maar dat hij terugkomt. Ja, daar is hij alweer. Wat heeft hij daar nou? Oh ja, het is een schepje. Hij denkt dat ik de broche als een schat heb begraven onder de grond. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Haha, wat een klein pieterpeuter schepje, zeg. Het breekt nog af ook. Sander Rans is toch ook geen tuinman? Oh, dan gaat hij alweer weg. Waar gaat hij nou weer naartoe? Huh? Ik snap er niks meer van. Oh, dadelijk komt hij alweer terug. Sst. Nou weer meegeneemd. Allemaal mannen met echte scheps. Oh, die moeten graven van Sander Rans. En dan denkt hij natuurlijk dat de schat daar ligt. Maar dat is niet waar. Oh, kijk nou, hè. Gooit iedereen onder het zand. Sander Rans vindt dat de mannen niet goed scheppen. En hij doet het zelf wel eens even voor.
Zo ijdel is die toch nog wel. Sanderans is zo dol op glimmende dingetjes dat hij het heel graag wil vinden. Daarom doet hij zo zijn best. Maar het mislukt. Hij wordt boos op de meneren. Oh, ze moeten geloof ik weggaan van hem. Hij is helemaal niet aardig tegen die meneren van de schepjes. Hij ziet hem. Kijken wat hij doet. Hij gaat er naartoe. Oh. Hij denkt dat die broche hem wel mooi zal staan. Omdat hij ook oranje is. Net dan hij zelf. Nou maar hopen dat hij in de kooi gaat om hem te pakken. Hij gaat er naartoe. Oh, hij wil hem bijna pakken. Ik hoop maar dat hij het doet. Gelukkig maar dat hij mij niet ziet. Ja, nou gaat hij erin. Ik duw hem er gewoon in. Ah, deurtje dicht. Zo. En nou zal ik hem eens even plagen. En hem de lucht injagen. Met een grote takel. Zo. Sanderans, nu heb je je broche en ben je samen met je broche hoog in de lucht. Misschien voordat ik jou heb opgetakeld hoog in de lucht, krijg je vanzelf een hoge stem. Hoef je niet meer te oefenen. Zo te zien is hij een beetje boos op mij. Ik heb een idee, ik ga die meneren weer halen. Kom eens kijken wat ik heb gedaan met Sam. Ik heb hem hoog in de lucht gehangen. Zo, leuk hè? En ik heb voor jullie allemaal iets meegeneemd. Oh, Sanderans is wel heel erg boos. Kijk, ik heb voor jullie allemaal een ijsje. En de kleur is... oranje! Haha. Ik ben het reuzenkind en ik vind dat ik wel slim ben. Ik ga nu met mijn boompje waaien en zwaaien. Tot de volgende keer!